Ja, Ule en Ulen, zoals die eerdere zitting, kunnen we ook een einde aan de prinsschap van onze prins. En dit keer is het onze prins Kevin, die een geweldig seizoen heeft gehad. Een kort seizoen, maar hij heeft wel veel geleerd. Dat heeft hij mij gezegd. En voordat we dadelijk alle attributen gaan aandoen, heb ik begrepen dat Tristan nog even de woordje wil zeggen. Kevin, het was een heel seizoen met elkaar. Ja, ook een heel wisselende avond tot nu toe. Het was heel leuk, maar ja, uiteindelijk wordt het toch weer verdrietig, net zoals het weer in Nederland. Ja, ik wil je in ieder geval bedanken voor het geweldige seizoen. En ja, voor de activiteiten wat we daar buiten hebben gedaan. Dus naar de film gaan we. Daar wil ik je voor bedanken. Tristan, dankjewel. Veer hebben als u de Rood van 11 met ons dames hebben Veer al in december een inofficiële afscheid gehouden van Kevin. De heeft Tristan over de beurtje gedaan. We hebben allemaal een leuke attentie en aandenking gekregen van Kevin. Hij heeft er wat te maken, maar ook door zijn mutsje nou heeft hij dat gedaan. Het wordt perfect. We hebben een goed seizoen gehad. Ik kan me nog herinneren toen ik hem belde van Kevin zou zo'n prins willen worden. Zei voor hem, ik? Ja, ik denk ik bel toch geen andere. Dus, ik zeg, dan zei er meteen nog ja. Ik zeg, nou wacht even, nu even de tijd, kom met die pap de man bellen en dan, of gang even, du had 24 uur de tijd. Nou, nog een uur later of 2 uur later, honger aan de telefoon. Ja, mensen dat nu wel, en ik weet dat die prins gewoon willen. Ik zeg, ja? Ja, dat werkt het. Nou, dat wordt duidelijk. Dus we hebben een mooie tijd gehad. Ja? En ik dacht in het begin van, god, en een Hollander, wat heb ik nu in de show gekregen? Een Hollander dat Nederlands spreekt. Ja, ik denk van, ja, wie weet dat? Ja, en een Hollander dat Nederlands spreekt. Ja, dus ik denk ook dat zal wel die publiek niet goed werden. Die maat, de Rood van 11 zullen mij wel overvallen, maar het is mij gevallen. Hij is van een Hollandse Limburger, is het nu echt een Limburger geworden. Hij kan nu Limburgs, toeskallen ze Limburgs en tegen ons kan er ook. Dus dat hebben we al voor elkaar gekregen. Het enige wat is niet. Hij heeft met veel plezier iedere keer vuur op de buurt gestaan. Altijd als hij gaat horen, bij de Polonaise of met een orkest. Hij steun voorop en we moesten hem eraf slijpen. En iedereen werd er nog weggehaald, behalve hij is toen nog te springen. We hebben dat afgelopen week ook weer metgemaakt. Iedereen wordt van het podium af. Onze prins Kevin is toen weer. Hij heeft zoveel plezier gehad. Ik heb plezier met hem gehad. Onze Rood hebben plezier gehad. We hebben veel tijd gedaan. Ja, met elkaar. Maar ook, moet ik zeggen, de ouders die altijd klaar zongen. Die hun zorgen dragen dat de huisjes met de cape goed komen. Hè? Op het trapje, want de man is klein, dus ze moet op het trapje staan om dat geregeld te krijgen. Maar we hebben het klaar gekregen. En het is gelukt. Kevin, ik wil dich bedanken, ook namens de Rood van 11, voor die prinsschap, van wat ze nou gemaakt hebben het afgelopen jaar. We hebben nogmaals veel plezier gehad. Dankjewel. Nu mocht u het terugkomen. De eerste keer dat ik erop geschreven heb. Allereerst wil ik u bedanken om vanavond hier te zijn. Voor mij en ook voor de nieuwe prins. En ja, nu wil ik lief u afgelopen jaar
Wat een schoon carnavalsjaar dit ik heb mogen metmaken. Hier zou ik ook willen bedanken voor alle dagen die we samen hebben mogen vieren. Ja, het was een super seizoen. Ook met Tristan erbij. En ook uiteraard toen niet te vergeten, toen ik op Prins was, ben goed geroepen, waar heb ik nog toen voor mij gekregen als jeugdprins. En dat was ook heel leuk. En dan heb ik Tristan gekregen, Tristan als jeugdprins, dat was wel leuk. En ja, ik wil ook uiteraard de sponsoren bedanken voor alles die in orde te krijgen en ook alles voor mij. En vooral bijzonder is onze Uletempel. We altijd welkom zijn. Binnen het jaar, buiten het jaar, buiten het seizoen. En uiteraard wil ik ook nog de Rot bedanken. De Rot van 11. Tja. Daar is niks veel over te zeggen. Zo had ik gedaan, ik heb me goed begeleid. Dus. Die ook in zondag, ik kreeg zo, ik kreeg in één keer van alles over me. Als er maar niets maar is als ze vlagen. Ik zeg hoezo? Ja, zeggen ze, ja, kom ik heb nog een paar andere gehoord. Ja, dat geeft ik wel een paar minuten, gaat 5 minuten mogen, dat volgens mij gaat. Of 1 minuut, ja, moest ik mijn beus trekken. Dus ik probeer het eigenlijk kort te houden. Dat die beus uit mijn lijf. En wat ik ook niet wil vergeten is ook de dames van de Ule. Als ik word open samen met de dames en ik liep een van die dames en dan wordt het van, hé jong, kom eens tegen hier. Ik zeg wieso? Ja, daar zit je niet goed bij dit. Ja, dan heb ik het wel uitgepakt hè. Zo kan niet goed. Zit het tegen en uiteraard wil ik mijn vriend, die wat ook hier zien, een aantal zijn hier, er zijn ook vrienden, die wat er niet bij zijn. Ik heb ook een oom van mij, die woont in Berg en de Maas, die is ook opper van carnavalsvereniging. Wie brengt het dan? Dat is het eigenlijk. En daar heb ik ook, die hebben mij ook heel goed gesteund. En in mijn jaren, die hebben mij overal geholpen, ook het verseren en zo. Nou, nu gewoon ik hem echt kort maken. Voor uiteraard, het allerbelangrijkste, mijn pap, mijn mam en mijn zuster te bedanken voor de steun. Voor mijn uitleggen en wat je niet toevallig voor mijn man te doen. Dat is niet plotseling. Een tegenwoordig voor mijn man. Heel blij. Goed lachen. En dan wil ik ook dadelijk, nu nog niet, maar ik wil niet doen het alvast. De oude prinsen bedanken. Die hebben mij voor mijn voorbereiding, voor afspreiden hebben die mij ook geholpen. En goed voorbereid.
voor mij alvast welkom te heten bij de club. Dan wil ik de oud-prinsen wat die al zijn, wil ik bedanken. Voor mij Tarek. Ja, op een leuke manier af te mogen. Ja, ik heb het gehad. En dan wil ik eigenlijk nog één ding zeggen. Ik wil zeggen, dadelijk als je nieuwe prinses, maak even veel plezier en spas met carnaval. Ik ben er ook bij. Uiteraard. Dus ik zou zeggen, Ule, Allah! Ja, dat is geweldig. Dat heb ik dus nog nooit over spreken, maar dit moet je nog. Ja, dat gaat op papier staan, maar dit moet je nog. Nu wil ik toch, hij zei het memoreerde het ook al, de pap, mam en Natasja, wil ik toch even naar voren vragen. Ja, Peter, Miranda, Natasja, je hebt er altijd klaar gezongen, je zit vaak metgegangen. En ja, de man zelfs nog met de optocht, toen was ze hartstikke krank, maar toen heeft ze gezegd, dit wil ik niet missen, ik ga totdat ik op de knieën moet lopen. En dat is ook nog bijna gelukt, maar ze wordt maar klein, dus dat komt goed. Ik ben daar ook altijd goed ontvangen, zo moet ik dat zeggen. Altijd met een natje en een droogje, met een waffel of met een stukje vla. En zelfs de middag mocht ik toch eten, want ik heb wel lust in het niet, dan moet ik het nog opeten. Dus goed jammer voor aan de kippen te geven. Dus vandaar dat ik een beetje... Maar goed, overal komen einde aan. Maar ik heb het al mij gevraagd. En dan wil ik er nou toelichten. Hij heeft gevraagd, de pap is prins geweest, hij is prins geweest. En hij heeft mij gevraagd van, tegen Patrick ook gezegd van, laat mij even het liedje Eenmaal Prinsen zetten. Noem maar waar in de video komen, want het is erg. Vlinders en wind, met een nieuwe kleur. Eenmaal mensen zien, in vlinders die gaan. Die lang is in al in
Maar we hebben nog een klein dingetje wat ze moest doen. We hebben nog een blokje voor man. En dat moest u nog aanreiken. Goed, neem zijn moordmeester en mogen buitenmarschers allemaal voor Peter, Miranda en Natasja. Ja, en nu is het zoiets. Mogen ik de voorzitter naar voren hebben? Mogen ik de ceremoniemeester binnen hebben? Ja. Kevin, we beginnen met die steek met veren, wat ze altijd waardig gedragen had. Gisteren had ze me hetzelfde gedragen moeten liggen, hoor ik tegen alweer van je hebt. Maar laatst vroeg ik vragen om de steek aan te nemen. Ja, zoals ook de keep tegen altijd beschermd tegen weer en wind en tegen veel onzin, mag ik ook de last vragen om de keep af te doen. Ja, dat is de keep. Dan hebben we nog de medaille, de prinsmedaille van de Ude. De willen we, de moeten we die helaas ook afnemen. Dat. Dan het pak. Het pak wat ze van ons gekregen heeft. En wat heel veel meer binnen heeft gekregen. Last maken, bevrijden van het pak. Ik niet.
Ja, en dan het laatste, de scepter, het uur. Dat ze ook waardig gedragen, dat is nergens aan mogen komen, dat ze mijn gans jaar vasthouden. Dat is altijd veilig gezicht geweest. Kevin, mag ik je vragen om de scepter aan Lars over te reiken? Ja, jullie, hier zit dan Kevin Scheijer. Ja, en wie normaal is, kent ze besteed wat ze de hele jaar gedragen had, met trots gedragen had, kent ze kopen voor 1,11 €. Heb ze honger? Dat kan ze kopen voor 1,11 €. Veel later nog weer verrassen en du kent die present te geven aan onze chambouwaarder Theo. En als hij zegt het is 1,11 €, dan krijgt u de steek van ons. Moet de microfoon nog even hebben? 1 minuutje dan. Theo, voor vorige gisteren heb je, ja, eindelijk, dat is niet. De gauw, Johan. Ja, vorige gisteren bij de Schootsvotten. En ik weet eigenlijk niet meer wie dat is gekomen, maar op een gegeven moment wordt er zo gek met zoevlees. Dat hij een man voor mij gemaakt naar de receptie. En hij heeft gezegd van, als ik tegen een pot zou hebben, dan krijg ik een steek. Ja? Oké. Dan heb ik een probleem. Oké, gelukkig. Dus heb ik dus ook direct een beetje geregeld, hè? Belofte maakt schuld, maar dat lukt er ook dus. Theo, heb je 2 keuzes. Of je zegt van, ik gewoon, wat gaat die hoed liggen vuist en dan gaat ze dat moet doen. Of je was het toes. Oké. Dus, maar voor de zekerheid, dat is best dat het echt soepbeestje is, hè. Soepvlees. Zo. Wat heb je gezegd? Dus, kun je nog frietjes bakken. En mensen dat doen. Ja? En het is nou wel zo de bedoeling, hè. Je hebt hier allemaal die tijden gekregen, hè. Dat is allemaal wat je dit komen leren, hè.
Ja, wel komen. Maar het moest er wel zijn, want het is zo leeg. Ja, dat denk ik. Ja, Ik wil niks meer. ja, precies. Maar, Pak de microfoon aan. Goed. Kevin, we hadden me gezegd 1 presentje. Dit zijn dan al 11 en ik zie er weer met iets komen. Dus, oh, dat is een extraatje. Nou. Dat wordt gisteren. Ik kan even vertalen. Nee? Limburg. nu weet je hoe het werkt, hè? Wat ik doe, hè? Weet je nou gedacht wat ik heb gedaan? Hoe is het? Ik zei €1,11. Nou, dan gewoon een transitief. Dit is een hakenverzoek. Ja. Kevin, dankjewel. En ik denk dat ik namens de ganse hoop mocht spreken dat ze die steek van ik dubbel dik verdiend is. Proficiat, Jan. Ja, Kevin, weer gewoon ik nu hier verlaten. Verlaten de geuver. En de oude mensen. En die hebben weer gaan in petto. Dus we gaan nu het podium af, de buurt af. Gewoon even achter staan. En we komen dadelijk weer terug. Patrick, mogen buiten maken als afloop voor de Raad van 11.